DVS TV Weekjournaal met een interview met Frank Heus. Frank, in het begin van het seizoen dacht ik, yes, Frank Heus, typische DVS-speler, technisch onderlegd, past in het team. Ja, dat dacht ik zelf ook. Ja, dat is niet helemaal uitgekomen zoals ik zelf had, het liefst had gezien. Ik ben niet altijd baasspeler geweest. Ik heb wat wedstrijden gemist en ik heb niet alles eruit gehaald wat ik kan. Dat vind ik jammer. Maar... Ligt dat veelal aan jezelf of de manier van spelen van DVS? Ik kijk altijd eerst naar mezelf en ik weet van mezelf dat ik beter kan. Dus dan had ik dat ook kunnen laten zien. Maar ik heb ook in het begin moeten wennen aan de speelstijl, nieuwe trainer, nieuwe spelers die van een hoog niveau zijn individueel. Dat zijn allemaal dingen die meewegen natuurlijk. Toch zijn er wedstrijden geweest waarvan ik echt genoten heb, Frank, hoor. Dat was onder andere Harkemaarse Boys uit en Lisse thuis toen je twee prachtige doelpuntjes maakte. En toen dacht ik, yes, Frank zit volgend seizoen ook gewoon bij DVS en die maakt deel uit van de selectie. Ja, we hoeven niet te negatief te doen. Ik heb hier ook gewoon goede wedstrijden gespeeld. En als ik naar mezelf kijk, denk ik dat ik die wedstrijd niet, dat niveau niet te lang heb vastgehouden. Waardoor het soms wat makkelijker was voor de trainer om mij dan als eerste af te halen. Ik heb laten zien dat ik het kan, maar niet, ik heb het niet lang genoeg vastgehouden elke keer, denk ik. Voor een 12e man heb je toch ongeveer wel 3/4 van de wedstrijden gespeeld. 75% heb ik zo het idee. Ja, maar dat is niet de reden. Ik kwam hier naartoe om alles te spelen. Maar ja, je hebt gelijk. 75% denk ik ongeveer, ja. Nou is inmiddels al bekend dat je richting Sparta Nijkerk gaat. Heeft het feit dat een Mo Al-Haidar daar naartoe gaat ook een beetje een rol gespeeld? Nee, heeft voor mij geen rol gespeeld. Nee, je hebt goede gesprekken gehad met Sparta Nijkerk. Ja, zij willen mij al een tijdje, vorig jaar ook, en toen koos ik voor DVS. Ik kan daar van waarde zijn en zij willen mij heel graag hebben. Dus dat heeft niks te maken met of Moda wel of niet naartoe gaat. Sparta Nijkerk was altijd de hoogvlieger hier op de Veluwe. Speelde heel veel jaren op het hoogste niveau. Daar waren we altijd jaloers op. Nu is het toch al een tijdje hoofdklasseniveau. Heb je het idee dat ze daar echt wel weer richting die derde divisie willen? Ja, dat willen ze zeker. En uit de gesprekken bleek ook dat hun ambities zijn. En daar wil ik aan meewerken. Heb je het idee dat je tegen IJsselmeervogels nog een beetje van waarde kan zijn? Ja, ik wil zoveel mogelijk spelen. En als ik de kans krijg, dan hoop ik een doelpuntje mee te pikken of gewoon een lekkere wedstrijd te spelen. Aan je inzet ligt het in ieder geval sowieso niet. Daar heb ik altijd vrij veel bewondering voor. Je verdedigt ook gewoon hartstikke hard mee. En daar wil ik je namens de supporters ook voor bedanken. Ook gewoon ook bedanken voor je aanwezigheid hier bij DVS. Ja, ik wil ook iedereen hier alvast bedanken, maar we hebben nog wel wat wedstrijden te gaan, dus het is misschien wat vroeg, maar ja, we hebben nog wat om voor te spelen. We staan boven in de periode, dus hopelijk kunnen we het goed afsluiten. Ja, zeker. We komen misschien nog hele mooie tijden aan. Oké, bedankt, Frank. De tweede speler in dit weekjournaal, Hayri Pinacci. Ook Hayri Pinacci gaat ons aan het eindseizoen van het seizoen verlaten, maar aanstaande zaterdag is nog wel even een leuk potje, Hayri, hè? Ja, klopt. Een bekende... Van iedereen eigenlijk denk ik wel, maar ik heb wel leuke derbies tegen hun gespeeld. En wordt zaterdag wel weer leuk, denk ik, hoop ik. Jij hebt een beetje een blauw hart gehad, hè? Dat hart doet een beetje zeer als je ziet dat Spakenburg nu zo in de troubles zit. Ja, dat is wel jammer. Het is natuurlijk wel een grote club. En volgens mij hebben ze intern ook wat kleine probleempjes. En ik hoop voor hun dat ze er bovenop komen. En dat blauwe hart van jou, gaat dat nog een beetje helpen als je tegen de rode moet spelen, maar dan wel in het geel-zwarte shirt? Nee, weet ik niet. Weet je, elke wedstrijd is gewoon een wedstrijd. Kijk, een derby speciaal, omdat de mensen eromheen heel erg ervan genieten en erop afkomen. Maar elke wedstrijd is gewoon hetzelfde, dus is niet echt een probleem voor mij. Je hebt nu bijna twee seizoenen achter de rug bij DVS 33. Zou je kunnen zeggen dat het geslaagd is? Ja. Ik heb gewoon mijn best gedaan voor de club en ik denk dat het wel redelijk gelukt is. En nu gaan we allebei de andere kant op. Je hebt het ook echt goed naar je zin gehad? Ja, zeker. Het is een leuke club. Het heeft nu ook niet aan de club of alleen aan mij gelegen. We gaan gewoon allebei de andere kant op. En misschien komen we elkaar in de toekomst of tegen elkaar of met elkaar wel weer een keer tegen. Ik heb het gevoel dat je wel blijft voetballen, hè? Ja, ik blijf wel voetballen, ja. Lager elftal?
Nee, dat niet. Nee. Nee? Is er al wat bekend, Heidi? Ik ga bij Stedoco. Ik heb 2 jaar bij Stedoco getekend. Je hebt getekend inmiddels? Al een tijdje. Oh, al een tijdje. Omdat die vraagteken nog steeds staat, hè, bij Voetbal op Zaterdag. Ja, klopt. Ze vroegen mij of ik er baat bij had om het bekend te laten maken. Maar kijk, ik ben gewoon rond. En of de hele wereld het weet of niet, dat maakt mij niet veel uit eigenlijk. Stedoco is behoorlijk bezig. Want er gaan meer redelijk voetballers naartoe. Ja, klopt. Ze willen weer stappen maken. En ze hebben aardig wat geïnvesteerd. En dat zie je ook aan het trainen natuurlijk. Frans Adelaar, die komt ook niet zomaar voor niets. En die wou me graag hebben. En die ken ik dan van Vogels met de blauwe. En dus ja, leuke uitdaging voor mij weer. Hoornaar, dat is wel een wereldstad, hè? Ja, klopt. Daar weet ik eigenlijk helemaal niks van. Ik zeg, ik heb nog nooit van gehoord. Duizenden supporters. Prachtig stadion. Nee, ze hebben een nieuwe tribune nu gebouwd, kreeg ik mee. En ze willen omhoog. En zoals elke club, beginnen ze klein. En dan willen ze stappen maken. Dus dat is altijd wel leuk als een club met ambitie. Maar eerst nog 6 wedstrijden voor de geel-zwarte. En zit er nog wat in het vat, Heidi? Kijk, we hebben intern gezegd in de kleedkamer dat we 6 finales hebben. En we kijken per week. En dus zaterdag... is de eerste finale en dan kijken we vandaar wel verder. Revanche voor de 1-6, hè? Ja, dat zou leuk zijn als het nu andersom is, ja. Inderdaad. Heel veel succes, jongen. Bedankt hè, voor dit interview.